Als Veldekring vinden we natuurlijk fantastisch. Alles wat met Maastricht te maken heeft, heeft extra aandacht. En wie Flor Aerts op een gegeven moment begon over professor Pieter Willems, dat ik PPW, dat weet ik. Ik weet ook hoe die ligt, daar zaten mijn broers op schaal. Maar wij wist ik eigenlijk van mijn grote schaal helemaal niks van professor Pieter Willems. Flor heeft gezorgd dat ik nog eens ingelicht ben. Ik heb het boekje al gelezen, Flor, gisteravond. Voordat je het hebt gezien nog. Maar ik denk, ik moet toch even weten over het. Maar waar iemand heel erg belangrijk is geweest voor de Maastrichtse taal. En daarom vond de Veer, en Flor heeft het initiatief genomen, het ook belangrijk, om in Maastricht te laten zien van de professor Pieter Willems boer geboren is bijvoorbeeld. Want het was wel in Maastricht neer, met stommerikken als voorzien hebben we voor hem naar Belgisch laten gaan. En er is zelfs Belgisch geworden, maar er is langer Maastricht neer geweest is tot er Belgisch was. En dat is met name te denken aan het feit dat er nogal vroeg gestorven is. Dus we hebben gedacht, we gaan een gedenkplaatsje maken bij het geboortehuis van professor Pieter Willems. Deze retonaar heeft het samen met ons ontworpen. Ik hoop dat het in de smaak valt. Het is heel bescheiden. Professor Pieter Willems, we ook een bescheiden mensen, dus we hebben het bescheiden gehouden. Daarbij heeft de monumentenzorg natuurlijk ook ervoor gezorgd dat het voor het bescheiden hield. En ik zou Flor Aerts initiatiefnummer samen met de heer Guus Stille willen verzoeken om het vendeltje ervan af te horen. Guus Stille zal ik even bij introduceren. Zien we, wat was het? Eidnonk heet de Maastrichtse KJ ingevuld voor de grote dialectenquête hoe professor Pieter Willems eigenlijk bekend is geworden. Dus ik zou willen vragen of je samen, ieder aan de ene kant, het vendeltje weg gaat geven. 1, 2, 3. Wil ik even zeggen voor de lui, we hebben boekjes bij ons. Ze kosten €10 en als je het